dat zij nog niet helemaal goed wil staan. Wat is de reden dat u denkt dat het is komt? Het is meer vermoeden, omdat het dus inderdaad in de familie ook voorkomt en de manier waarop ze beweegt. Kunt u misschien Lisa eventjes filmen? Als u het schermpje even omdraait, dat u Lisa zelf even filmt. Lijkt het inderdaad alsof er een beetje stijfheid heeft in de heupjes. Ik zal in de Mijn Zorg app oefeningen neerzetten die u samen met Lisa kan gaan doen de komende week. Dan maken we voor volgende week een afspraak. Dan gaan we weer video bellen. Tot volgende week. Is goed, dankjewel.